Nou, hebben wij bij de NOS een beetje geluk gehad. Want de NOS-verslaggever Peter ter Velde en kamerman Erik Feiten waren in 2009 in Afghanistan bij speciale eenheden. En een van die eenheden was de eenheid van Gijs Tuinman. En die leidde op dat moment een meerdaagse operatie. We gaan nu beelden zien die nog nooit zijn uitgezonden. En Peter ter Velde sprak ook met collega's van Tuinman, naar aanleiding natuurlijk van deze militaire Willemsorde, bij het Korps Commandotroepen. En de enige die herkenbaar in beeld is, dat is Gijs Tuinman. U zult denk ik wel begrijpen waarom de rest niet herkenbaar in beeld is. Die zijn namelijk nog actief. Zullen twee mannen per dag schieten erop kijken hoe ze reageren? Ja, check. Ja? Hier Jos, Roger. Hey, Gijs. Informatie, Kuala. Dat was ook één vent. Die is in Kuala weggedoken. Het is 12 uur van mij. Ah, ja. Aan de andere kant van het watertje. Net achter dat heuveltje, zeg maar. Die kant van de plek. Wat hier is de richtlijn? En hierin? Ah, die kloof, ja. Ja, maar die moet hier ook nog laten vallen. Ja, klopt. Daar hebben ze nu twee man. Die zijn maar met iets van een wapen. Oké. Okay. En daar gaan ze dan een bom zo meteen opgooien. Ja. Iedereen vertrouwde hem compleet. Ze zeggen wel eens, je gaat voor je commandant door het vuur. En Gijs die was niet alleen de commandant, maar die was ook echt één van ons. En dat is soms ook een valkuil van één van ons, maar er was nooit sprake over. Gijs was gewoon de commandant. En die natuurlijke manier van leiding geven, ja, dat kenmerkt Gijs. Hij heeft een hoog draagvlak bij zowel de kerels onder hem als de staf boven hem, omdat hij echt een vakman is. Hij heeft veel ervaring. Hij is communicatief heel sterk. Hij weet zich goed uit te drukken. Hij weet goed te luisteren, omgaan met ook ideeën van anderen. Hij betrekt echt mensen in dat besluitvormingsproces. Hij is niet bang om risico's te nemen, om mensen vrijheid van handelen te geven. De snelheid van schakelen die Gijs heeft. Het inzicht wat hij heeft in met name de tactische situatie en ook hoe hij dat eigenlijk bijna naar zijn hand kan zetten. Dus ondanks wat er gebeurt in een situatie, dat hij die heel snel inschat. Dat hij weet wat kan en mag en hoe hij dan daar eigenlijk wil optreden. En dat maakt Gijs echt bijzonder op dat vlak. Zo zijn we een keertje met een operatie, zijn we midden met helikopters zijn we op een bazaar geland. Dat is een risicovolle operatie waarbij we wisten dat de vijand in dat gebied aanwezig waren. We wisten dat ze zich bij de bazaar ophielden. Maar we wisten ook dat als we met de helikopters daar direct op die locatie zouden landen, dat dat in ons voordeel zou werken. Want ze waren niet voorbereid op ons. Ja, wat Gijs uniek als leider maakt, is dat hij zeker in het onconventionele optreden uitblinkt boven andere leiders die ik in ieder geval in mijn carrière ben tegengekomen. Hij weet op iedere situatie die hij tegenkomt, niet alleen de mal toe te passen zoals iedere militair wordt geleerd, maar daar ook nog eens omheen te denken, andere inzichten te gebruiken om een oplossing te komen tot een probleem. Kevin was geraakt. Het was een overweldigende hinderlaag. Meer dan 270 graden zeg maar, werd er op ons gevuurd door meerdere wapensystemen. En de dekkingsmogelijkheden die waren minimaal. Dus we konden eerst terugvallen op een versterkte positie. Een Afghaanse compound, een huis die we daar hadden ingenomen. En toen bleek al dat we een vent misten. En toen door adequaat handelen
snel te analyseren, is ervoor gekozen om 6 kerels die kant op te sturen. Die wisten waar ongeveer Kevin er voor het laatst gezien was. En Gijs heeft die beslissing gemaakt met het risico er inderdaad op dat er eventueel nog meer gewonden of doden kunnen vallen. Maar die kerels die hebben geen seconde getwijfeld. Het is één van ons, die laten we niet achter en die gaan we ophalen. En op datzelfde moment heeft Gijs, die daarvoor voor het aircontrole geweest was, dus heel erg kundig was om met vliegtuigen en helikopters te praten, die heeft contact gemaakt met de Apaches die op dat moment daar waren. En die heeft ervoor gezorgd dat de vijand dusdanig lang onderdrukt werd, dat die kerels nog steeds onder vuur, maar misschien net iets betere omstandigheden om Kevin te zoeken en te retrieven, terug te halen. En dat is gelukt, zonder dat daar meer gewonden of doden bij zijn gevallen. Rebecca, correct. Confirmed 3x enemy killed in action van de Sabre 1-2. Call sign JTAC Dynamite 69. We zijn nu met de F-18-7 erop aan het werken. Als dat gereden is, gaan we met onze PPR, eenmaal IST, Booma en partnering, gaan we Victor de Vallei in over. Op dit moment denk ik dat we nog een mortier of 40 hebben. Er zijn helemaal een stuk of 60 hebben we geschoten vandaag over.